Ja, goedemiddag beste mensen. Het is zaterdag 23 mei en het belooft een gedenkwaardige Majauso te worden, zo niet historisch. Mijn naam is Hans Paters en ik ben fiscari van het Tabasi Ramon Magnakwinti Instituut Cunha Akata. En vandaag gaan we het hebben over politiek, eigen mening, mentaliteit en winti. En we hebben daarvoor een panel bijeengebracht. Ze zitten allemaal netjes op afstand om mij heen. Want het is nog steeds coronatijdperk. We weten het allemaal heel goed. En Tabasi Ramon Magnak, u heeft ook voor speciaal ontsmettingsmiddel gezorgd. Heel tof van u, dank u wel. Het werkt automatisch. Pardon, uw microfoon staat niet aan. Maar laat het daar. Ja. Het werkt automatisch. Precies. Ja. En dan gaan we gelijk van start met deze Majauso. Ik geef het woord aan u. Obrabi Tando. We groeten ieder, ongeacht wie. Maar in het bijzonder onze president en dienstgezin. We groeten ook de vicepresident. Ja toch? Ja, en dienst echtgenoten, de hele regering, alle coalitieleden en partijen, maar ook alle oppositionele partijen. Alle religieuze partijen, andersdenkenden, groeten wij ook. Hinwantando ben kumanifasa. Juist. Udena santide. Ja. En dat wordt actori. Ja, we starten gelijk omdat er weinig tijd is. En ten de imeketing. Juist. Die kisiting. Zo. Zoals je zei, de meningen. Ja, we beginnen met eigen mening, mentaliteit, politiek en winti. En laat me dit gelijk aanhalen. Den taki, efu grama wefi, enyango gomago, da sana mi porti wang. Aden bijis matak dati, ef grama wefi, enyango gomago, da sana mi porti wang. Efu pater Monsignor Tjuni, efu aan Pastor Meijer, efu aan Pastor Stephen Rijmer, efu aan soort pan dit dan ook, of mulfi dan ook, kan tak over de religie, maar den kan go in, tak over, den kan go in politiek, dat tenminste milik winti geestelijke kan op mijn mening over politiek. En daaraan moet niemand komen. Ja? Dat wil ik wel duidelijk stellen. Maar meneer, kom bespreken nog een partij of nog een trasani, maar we geven uw mening, nanga uw verwissing en van winti esching. Nogmaals, het is een religieus programma, maar we leven, dus we tellen ook mee. Ja toch? Sa ervaring Wambergi. Wambergi kan beetje van naar de stong ervaring. En we doen naar one den stong. En wij iets van den stong is aan het rollen, krijg je een lawine van je welste. Aboom. Mooi. Eigen mening. Ja. U kunt zich voorstellen, de panelleden zijn. Precies. Goedemiddag luisteraars. U bent? Sherifa, jurist van het Tabasi Ramon Magnakwinti Instituut Cunha Akata. En ik zal hedenmiddag... Pardon. U moet het nog eens herhalen. Uw schuifje stond niet open. Oké. Goedemiddag luisteraars. Mijn naam is Sherifa, jurist van het Tabasi Ramon Magnakwinti Instituut Cunha Akata. En ik zal hedenmiddag kort maar krachtig mijn mening te kennen geven. Dank u. Goedemiddag iedereen. Mijn naam is Gabriel Glenn. Ik ben ook lid van het Tabasi Ramon Instituut Cunha Akata. En ik zal het gedeelte van politiek op mij nemen. En overnemen? Ja. Dan gaan we naar de vierde spreker. Goedemiddag luisteraars, mijn naam is Nicole Hooplot, ingenieur Nicole Hooplot. Ik ben opkomende bassie bij het Tabasi Ramon Magnakwinti Instituut en ik ben ook de persoon die de PR doet. En ook ik zal vandaag in het kort mijn mening geven over het gedeelte mentaliteit. Goedemiddag meneer mensen, ik ben Tabasi Ramon Magnak, geestelijke leider van het instituut en mijn gedeelte zal zijn winti. Hoe ik daarop tegen al deze drie stellingen vanuit de winterbril aankijk. Oké. Nou, wil. Ik ben uw gespreksleider. Ik zal zorgen dat jullie allemaal netjes aan de beurt komen. Weer live uit. En dan van Facebook. Van Facebook. En dan moeten mensen luisteren. Dama Yesa, Dama Udama Framaini. Goed uitluisteren. Zouden we in militaire dienst zeggen. Ja. Arki Boom. Maar we gaan gelijk van start met Tabasi. U heeft straks wel nog een prijsvraag, toch?
Ja, er is een prijsvraag. Gaan we dat gelijk zetten? Zullen we het gelijk doen? Dan kunnen de mensen langer nadenken. Ja, Jawel. oké. Onze prijsvraag is... sang na a fossi... sana fade kara udu sameka fos drong in Sranang. A fossi a penti drong fade kara udu dati. A fos drong samekin Sranang. En suma fade kara smasa making. En pe a making. En een tweede vraag na. Tewe pre winti, we pre obja, of we pre wansani. Dat ja wansani naki, of een chap of wansani na. King kitim kim, king kitim kim. De kara daurato. Nou zo. En sa aitaki tai naki. Sana san sa aitaki. Atede naken pim pim sana san sa aitaki. Dat is de vraagprijs. Oh, We will go for it. Ja, eigenlijk de eerste vraag bestaat uit 3 vragen. In temi Susana Ja, Udu. Juist. Die meka afospinti. En Fade Karing. Juist. Dus Fade Karing, Suma Making en Pe Meki. Dat. Oké, nou daar kunnen de mensen dan straks En een op prijsbal dadig met elkaar prijsning. Oké. Even een boem bakka verkiezingen. Nee hoor. En moet de persoon alle vragen in één keer goed hebben? Of één? Of... Van de ene mag het apart, van de andere apart. Ja. Dus er zijn Maar 2... van de ene die uit 3 bestaat. Ja, van dat die moet drum. alle 3 goed. Ja, alle 3 goed. Precies. En van die ene apart. Ja. En dan kunnen de mensen appen op 8-3x9-109. Ik herhaal, 8-3x9-109. En bellen kan straks, dat zou je het aangeven, op 490.000. Sherifa, you may. Mevrouw Sherifa. Oké. Het gehoorzamen aan de beginselen van fatsoen blijkt steeds weer een uitdaging te zijn in een wereld die steeds onfatsoenlijker wordt. Fatsoen heeft vooral te maken met taalgebruik, gedachten en persoonlijke manieren. Anana heeft ons allen geschapen met verschillen in onder andere uiterlijk, doen en denken. Des te meer dienen wij vredig met elkaar samen te leven. In een multi-etnische samenleving als deze is het vredevol bij en met elkaar samenleven en adapteren het allerbelangrijkste wat wij kunnen doen. Niemand heeft alle wijsheid in pacht. In deze is elke kracht, wijsheid of expertise aanvullend naar elkaar toe. Wij zijn allemaal anders, maar wij hebben elkaar nodig. Het maatschappelijk leven zal ernstig worden bemoeilijkt als wij bij onze medemens niet kunnen rekenen op een zekere mate van fatsoen, betrouwbaarheid, respect en zelfbeheersing. In periodes als deze wordt in rap tempo politieke campagnes gevoerd. Helaas heeft dit in de meeste gevallen een destructief karakter. De alombekende scheldkanonades, vechtpartijen en racistische uitspattingen, haatzaaien en het over en weer beledigen voeren de boventoon. Dit terwijl politiek voeren met behoud van normen, waarden en ethiek op elk gebied een stap in de goede richting zou betekenen. Eenheid en harmonie zijn de basis voor een goede samenleving. Wij dienen onze medemens te behandelen zoals wij zelf behandeld wensen te worden. Het vertonen van wangedrag, het deelnemen aan scheldkanonades en het vernielen van andermans goed getuigen uiteraard niet van goed fatsoen en zij vallen immers zwaar tegen de wil van Anana. Wees u zich bewust van elk woord dat u uitspreekt. Laten het woorden zijn die bijdragen aan iets goeds. Al hetgeen dat door u geuit is, zal eens naar u terugkomen. Basa breduno ekemenintie na sikagrong bobi. Woorden die geladen zijn met negativiteit en woorden die inhoudsloos zijn, dragen nimmer bij aan het verhogen van mens en geest. Maar zolang personen ongehinderd hun eigen voordeel ambiëren, zullen zij kosten wat het kost, zowel het positieve als het negatieve inzetten om hun doel te bereiken. Het is evident dat met het handelen met het gemeenschappelijk belang vooropgesteld, het tegendeel bewezen kan worden. Niet alleen welvaart en economische groei, maar ook een goede geestelijke ontwikkeling van de burgers is belangrijk bij het ontwikkelen van een land. Het is dezelfde schepper die onze leiders de kracht, wijsheid en inzicht biedt om een gedegen beleid te kunnen voeren. Gods wijsheid en daden zijn groter en machtiger dan de kennis en kunde van elk ander levend wezen. Reflecteer frequent op uw leven, zeker uw handelingen.
Maak er een gewoonte van om uw goede eigenschappen te ontwikkelen en de slechte of minder goede teniet te doen. Laten wij met z'n allen werken aan zaken die meerwaarde hebben voor de totale gemeenschap. Laten wij gezamenlijk een goed fundament leggen voor onze nakomelingen en daarbij het juiste voorbeeld geven aan de jeugd die naar ons opkijkt. Voor iniwang kwajo abroki nanga iniwang abro maini abro tando e dama fra maini dama kutawo. Da koko e sampani o jasi. Stelt u zich voorbeeldig op in het leven. Zo zult gij het respect van jong en oud afdwingen. Ik dank u. Nou, de dank is wederzijds. Jawel. Mooi, mooi, mooi. Ik wil gelijk daarop reageren. Ja. Vanuit de 20 bril. Daar zet ik rechtstreeks mijn bril op. Ik heb naar haar geluisterd. Mijn arking, Boonsa Taki. Ik versta je botong, ik versta Nederlands. Maar mijn piking, op zo'n 20 en dan mijn broken Jubaka. Arrest, het gaat in mening over respect om abuse refi. We moeten respect naar elkaar hebben. Papa winti taki op peki jinta van fradu. Teye takanga mim takanga bigile speki. Daarmee arki. En met de pet in de hand gaat men door het ganse land. Of komt men door het ganse land. Met andere woorden. Ja toch? Dan kumanti taki. Dan mi odien sebi fasi fa kumanti taki. Mi kan dien 13 fasi mo odien sebi fasi. Alla satak dape mo dien sebi fasi manawan atore taki. In wantando emben kumani fa zai. In wantando emben kumani fa zai. Dat is 1. 2. Inwanjaki lumu fafe. Inwanjaki lumu fafe. Dus inwamang dufen pisi inwamang musudu en a aprespeki fense inwama we libe in een waarde, in een eigen waarde. We gwedoro inwandani serenkama data want de bigi duman fusra na betake ooit. Luko in politiek we verschil, maar une vergeti peu motanga peu kisleri en dis attacke dis ik motofu uit openti om hen kastelen zalig. Meneer Gino Kastelen pa. Er was nog een vraag naar deze meneer, maar dat later. Ja, ik moet of een pa politiek verschil, maar voor cultuur sabitaki na wamma bobu dringa wangru wiru wasi. Tensineka indati. Dus ataki inwandani na dani inwandani serenkama. We gwena trawang inwan ka for me also say that ataki inwan mankai aboshan kama. Busum kitaki so. Inwan man fadon afasen kindi. Ja? En ieder voor zichzelf, God voor ons allen. Opete taki, opete jonkman inwan dadi inwan bla. Inwa also abi fenseref, inwa man abi en cachet en visitekaart en leri, maar abi eigen bescherming, eigen trangen, eigen waarden en zie, dan respecteer dat in een fasie. Alleen om zorgen dat we een box tegenover elkaar. Dus, alleen sansatak dape so winti interpreteren baka. Dat we baka na si van de wang, inwan dat we gwena wafden mande taken bungrofu tatamafu amafu sei inwa jankru na jankru inwa jankru na jankru ma jankru kron sumane a betre mi dede des inwa systeem na systeem inwa manier na manieri. Maar mijn mentaliteit, liever ga ik dood dan verraad te plegen. Liever ga ik dood dan van mentaliteit, gedragspatroon van mijn waarden, mijn principes te veranderen. Liever ga ik dood. En dood zal ik niet gaan. Dat zegt de Amafutongo. Nam geweng sebi fasi. Pawinti taki opeki dinta fa afradu. Dat hij dwengi aftaki. Sabi serefi. Mais bien teji taki sapsaye douanga miten tisha donda pagro kanoma do noti tak so so lespekisani want alles zei taki zal tegen jou worden gebruikt. Net wat je zei, het woord dat je uit gaat naar je terugkomen. Het wind dat je ziet van dat vandaag
vanuit het oosten waait naar het westen, keert morgen terug en komt weer terug. Het woord dat u uit hangt boven u in de lucht en het valt neer op u. Dus if je dikwa ologion trouw kontapi. Dus daarom aan het denoden voor een jouw schrijfie wan fasi di no boom. Wan foru takwantori en voor smade dia yesi da den kan piki dwars tussendoor in wan ting sa foru taki. Atakia akowa tenene. Akowa tenene na wan foru taki atori debia nami taking. So fa pisi disi da mi piki gotapu van winti op zich. Krot en krachtig. Dobia man, den sabi man, maar ook smasa leri en op verstand. En mi broken krioro trongo tuji den. Sabi o filosofisch en psychologisch mi pichi go bakadape. We gaan naar de volgende. Yes. De volgende is mevrouw Nicole Hooplot. Ja. Oké, goedemiddag. Ik zal beginnen. Mentaliteit. Wat is mentaliteit en waarom verdient dit begrip een plek in de spotlight vandaag? Ter inleiding van mijn relaas zal ik van start gaan met enkele voorbeelden. Luistert u goed. Voorbeeld 1. Toen Anana zijn zoon, Tata Jesu, Jezus Christus naar de aarde stuurde, was dit vanwege de slechte gewoontes en de slechte mentaliteit van de mens. Hij kwam om hierin een verandering te brengen. Voorbeeld 2. Toen Anana opdracht gaf aan Tata Amafu om te strijden tegen het beleid van Miganda Naogi, was dat niet vanwege enkele voorvallen, maar vanwege de slechte mentaliteit van de heersende Bifos tegenover de rest van het volk en de machtige Apuku Obia die zich hiervoor leende. Voorbeeld 3. Toen Anana opdracht gaf aan de engelen om Sodom en Gomorra te vernietigen, was het niet om enkele daden of wandaden van de inwoners van deze twee steden, maar vanwege de slechte mentaliteit van de inwoners. Voorbeeld 4. Dit voorbeeld heeft betrekking op het meest besproken onderwerp van vandaag, namelijk de verkiezingen. Als mensen op een specifieke politieke partij gaan stemmen, dan doen zij dat omdat de mentaliteit van de partij hen aanstaat. Bijvoorbeeld vooruitstrevend, godvrezend, transparant, liefdevol, maar met een gulle mentaliteit is de kiezer ook over de streep te trekken. Echter, wat is mentaliteit precies? Wat betekent het? Waar staat het voor? Het Van Dalen woordenboek zegt, mentaliteit is je manier van denken en voelen. Online kom ik verder ook de volgende betekenissen tegen. Mentaliteit is het denk- en gedragspatroon van een individu of groep. Mentaliteit is jouw manier van doen en denken. Mentaliteit is je houding. Het is een combinatie van emoties en gedachten die leiden tot gedrag. Mentaliteit is je aard, je denkwereld, je denkwijze, je geestelijke instelling. Wetten en regels vormen een leidraad voor hoe men zich dient te gedragen binnen een groep of maatschappij. Houdt men zich aan de wetten, dan vertoont men goed gedrag. Houdt men zich niet aan de wetten, dan wordt er neergekeken op het vertoonde gedrag. Mi basileermi. Goed gedrag worden gewoontes. Gewoontes worden principes en principes worden uiteindelijk de aard van iemand. Zijn of haar natuur. En daar is mentaliteit een belangrijk onderdeel van. Regels en wetten zijn er om goed gedrag te bewerkstelligen binnen een groep of maatschappij, opdat dit goede gedrag de aard van het individu zal beïnvloeden, wat dan weer zal reflecteren op zijn of haar goede mentaliteit. Echter, wetten en structuren die ontworpen zijn bij het ontstaan van een staat, toen de mentaliteit van de mensen nog goed was, zijn niet meer geschikt als die slecht is geworden. Deze quote is niet van mij, maar heb ik geleend van de 15e eeuwse politicoloog en filosoof Machiavelli uit zijn boek Discorsi. En voor de duidelijkheid herhaal ik het nogmaals. Wetten en structuren die ontworpen zijn bij het ontstaan van een staat, toen de mentaliteit van de mensen nog goed was, zijn niet meer geschikt als die slecht geworden is. Dus niet de wetten moeten veranderen, maar dat wat men verstaat onder een goede mentaliteit moet weer worden aangeleerd. Terug naar voorbeeld 1. Toen Anana zijn zoon Tata Jesu, Jezus Christus, naar de aarde stuurde, heeft deze niet Gods wetten veranderd, maar de mensen geleerd om weer volgens Gods wetten te leven. Tata Jesu heeft ervoor gezorgd dat er een mentaliteitsverandering in de wereld kon plaatsvinden, opdat men weer zou leven volgens de regels en wetten zoals Anana die heeft bedoeld. Ik kom ook terug op mijn tweede voorbeeld. Toen Tata Amafu door Anana naar de
door Nana naar de aarde werd gestuurd, was het niet om een verandering in de wetten van God te brengen, maar om de mensen de weg terug naar God te wijzen. Door het kwaad uit te schakelen dat de mentaliteit van de mensen negatief beïnvloedde en om daarbij de mens opnieuw te leren hoe zij Gods wetten moesten naleven, om zodoende hun gedrag en daaropvolgend hun mentaliteit konden veranderen. Maar daarnaast, zegt Machiavelli ook, zoals een goede mentaliteit voor haar voortbestaan wetten nodig heeft, zo is voor de naleving van wetten ook een goede mentaliteit onontbeerlijk. En dan kom ik bij mijn derde voorbeeld. En hierover heb ik recentelijk uitgebreid over gelezen in het boek van de profeet Jasher. De steden Sodom en Gomorra. Over hun gewoontes, hun wetten en hun rechters die deze gruwelijke gewoontes ondersteunden. Toen Anan een opdracht gaf aan zijn engelen om Sodom en Gomorra te vernietigen, was het niet om enkele daden van de inwoners, maar om het slechte gedrag van de inwoners dat tot in hun justitieel systeem was verwerkt. In dit geval waren en de wetten dat men naleefde slecht en hun mentaliteit. Beide hielden elkaar in stand. Er was geen ruimte meer voor het aanleren van een goede mentaliteit. Het kwaad was al doorgedrongen tot in hun wet en regelgeving en Gods wetten waren hier totaal geen deel van. Het gevolg? God stuurde 2 van zijn engelen om beide steden met hun inwoners te vernietigen. Mentaliteit weerspiegelt je waarden en normen. De mentaliteit van een groep of individu is vooral af te lezen aan het gedrag. Aan een specifieke mening over iets kan men de mentaliteit of de aard nog niet aflezen. Iemand kan immers meerdere meningen over hetzelfde hebben en men kan liegen over zijn of haar mening. In dit laatste is dan wel de mentaliteit af te lezen, namelijk dat van een leugenaar. Men kan van mening veranderen, maar van mentaliteit verandert men niet zo gauw. En nu kom ik bij mijn laatste voorbeeld. In de politieke strijd krijgen de kiezers vooral de verschillende meningen van de politici en hun partijen te horen. Maar let wel, zoals ik eerder zei, een mening weerspiegelt nog niet per se de mentaliteit van zo'n individu of politieke partij. Behalve als er gelogen wordt, dan juist wel. Maar hoe kan men dan wel achter de ware mentaliteit van politici of politieke partijen komen? Wel, in een artikel genaamd Een zekere mentaliteit, wat is dat eigenlijk? Uit het online magazine verkenjegeest.com staat een mooie uiteenzetting van punten die in deze toegepast kunnen worden. Als we ervan uitgaan dat door naar de houding van zo'n politieke partij te kijken wij achter hun mentaliteit kunnen komen. Oké, als eerste kunnen we kijken naar hun houding ten opzichte van emoties of de gevoelens die getoond worden. Positief is dan bijvoorbeeld als deze partij gevoelsmatig elke bevolkingsgroep accepteert. De liefde naar alle bevolkingsgroepen is duidelijk te merken aan hun gedrag en hun houding. Een negatieve houding is dus juist als heel duidelijk niet in ieder vanwege zijn of haar afkomst wordt geaccepteerd. Een ander punt dat zij aankaarten is actie, oftewel activiteit. Een proactieve houding, een proactieve mentaliteit, is bijvoorbeeld als er goede initiatieven worden genomen om een vooruitgang te bewerkstelligen. Het tegenovergestelde zou dan bijvoorbeeld het tegenwerken van initiatieven zijn, op wat voor manier dan ook. Punt 3. De motivatie. De motivatie heeft te maken met de bedoeling van de actie. Neem bijvoorbeeld het bekende pakketten uitdelen. Wat is de motivatie hierachter? Dat weerspiegelt de mentaliteit. Een egoïstische mentaliteit waarbij men een persoonlijk doel nastreeft of onbaatzuchtigheid waarbij het doel gemeenschappelijk is. Of onbaatzuchtigheid waarbij het doel gemeenschappelijk is. Dus is de reden van het pakket verdelen enkel en alleen om een stem te winnen? Of is de reden de huidige COVID-crisis waarbij velen niet aan hun dagelijks brood kunnen komen? Een ruggensteun voor de gemeenschap. Heeft de partij een onbaatzuchtige mentaliteit of een egoïstische mentaliteit? Het laatste punt dat hier wordt aangehaald is het zogenaamde stimulus-respons. In het kort wil dit zeggen dat er gekeken wordt naar de eerste reactie of respons van de partij of politicus als er iets onverwachts gebeurt. Hoe wordt daarop gereageerd? Een goed voorbeeld hiervan is de plotselinge uitbraak van het coronavirus waarmee de wereld, wij in Suriname en dus ook de politici in Suriname te maken hebben gekregen. Hoe is het huidige beleid hiermee omgegaan en wat was de initiële reactie van de tegenpartijen? Ik hoef dit niet voor u in te vullen, u was er zelf bij en de cijfers van het COVID-management team spreken voor zich. Ten slotte kijk ik terug op wat Machiavelli zei. Zoals een goede mentaliteit voor haar voortbestaan wetten nodig heeft, zo is voor de naleving van wetten een goede mentaliteit onontbeerlijk. Gaat u dus goed na of de mentaliteit van de politieke partij waar u voor gaat stemmen en de mentaliteit van de politicus waar u op stemt een mentaliteit is die goed is voor volk en land.
Want zij zullen de wet uitmaken voor ons Suriname. En laat het geen negativiteit en slechtheid in de hand nemen, maar positiviteit en liefde. Wij willen niet dat Suriname een Sodom of Gomorra wordt. Dat was het. Dank u wel. Ja, dat was heel fraai, vond ik. Tabassi, wat vindt u daarvan? Die soort chambwaka, maar Milo Benzo. Mentaliteit. Dan begin ik, volgens mij ook puur op een winti op zo'n winti antwoord te geven. Het blijft toch dat. En zeg van Sami Kisi uit Mileri. Wat een... dan de vaste mentaliteit zijn is wat je eet, drinkt. Je eet en drinkt gewoonte. Het is een mentaliteit. Het kan je ondergaan zijn. Gisteren zag ik bij COVID die dochter Jesseren. Ja. Wat zijn die dames toch tof. Dat uitlegde van Fawenya Fawedringi, hoe mentaliteit. Dat ben je doen. Maar want Trasani, soms moet je ook naar je medemens kijken, anders denkende en trouwens zij doen travassie. Uit de wind is soms we last van mentaliteit. Bijvoorbeeld, een moslim, we tak overtreffen dat we vinden dit navu, dat navu. Ik zag nog zo'n stomme reactie van, want zij Karen schreef van Crioro, wintisma. Of hij tenminste, hij denkt dat aan Sabi, maar ik vond het zo aperig in Santa FB, dat hij tak over gewoontes die alasan voor een rotzooi. We geloven te veel in dat en zo. Maar de trauma op de saam zei de nego, actie in nego tegen dat die de hindoe no boven, die de moslim no boom. De moslim zegt bijvoorbeeld, je no kan pot am akau meti in een frisser, hetzelfde frisser misjesering, nanga atrameti in asani. Het is totaal fout. Een vervaste mentaliteit. De mij hoort vast daaraan. Het is petje af daarvoor. Ik ga niet zo snuffel en migo chine en soort sandati. Na trefu. Varkenvlees bijvoorbeeld kan je niet in een frisser zetten in een winkel met andere sani. Het is totaal fout. En dan soort abdens aan dat toe. Mi bijvoorbeeld. En if je koti kometi of je Mexico met aan next me neem ik sinangin. En ik herken mezelf daarin terug. Maar wat Malik misrefi, dat takis daar Holland of Pade dat taki. Sana rotzooi dus toen man praat wat ik zie. Die man heeft totaal geen idee van wat hij inhoudt. Zijn waarde en geestelijke waarde. Hij heeft niet eens een idee wat hij zelf, wie hij zelf is. En als een paakmotto, PADN, PEGO. Zo iemand na mentaliteit. Bijna welke intelligentievermogen vergeleken met het achterste eind van een bepaald iets met een universiteit. Maar ik ga dat iets niet noemen. Oké. Dat nam een mentaliteit zou je ontbreken in haar konderen. En sommige zijn moet je keihard naar voren zetten om mensen te drillen en te laten inzien. En dat je denkt, de valk te dit maar je broko je schreefie aan het moment dat die. Het zijn mensen die heel weinig reus heeft, een heel grote reuze hadden. Zeiden de bij rumoerig en wild zo. De schim ben beetje maar de babtjes hersen. Klein van geest. Een soort man dat die rumoerig klein en je bent niks. In een mentaliteit te interpreteren wansani, dan smalobi pot een verkeerd kon over. Maar dat na dat jan deba doen. Dat jan deba. Ze zijn sluw, listig, hebzuchtig, egoïstisch en leugenachtig. En mine ego tap traman geloof. Maar in nukute sawan pandit ook kontaimi over obia. Teme taki over obia. Wan pandit non te niks over obia. Akan taimi over een geestelijke religieuze zo gemeenschappelijk is geestelijk. Maar totak obia ho konton before dat bi konton before dat jankwa mi hisir konton dat di fa obia dan een mitori. De nom complotseling nanga alla soort sana ki kan dress obia kan disi kan alla soort sani is een mentaliteit om mensen te misleiden, af te leiden. En we weten waar het naartoe leidt. Ja toch? De taki shimso man ben kama. Dus je shimso lauw. Je shime du obia sani of me du winti sani. Maar no lauw mi lauw.
of dat met dong, kan het ook de 3 generatie figo door ak intelligentievermogen samen met bouw op no of de samen neem ik een kwart ving. Want ik zet net wat ik naar buiten moet zetten, de rest zet ik niet. Ja? Oké. Mentaliteit. Jebritaki, na somi dabrewa, na somi tabrewa. Dus Saramone presenter afas van adefa tang anoman veranderen mi meka shweri dat na som da som tankaba. Mina faya if you fast me your brong isa goluku say de brong mana you fast me. Te gabusi amaka jukyu ana in tak way wa maka juki na you go gabusi go trapa maka. If you coin once ma osere iskopasma. Erika yotaki mi foto konti gasma na probleem. If you gabusi shisneki is geen verkeerd, nee, osego. En kumanti obiataki, na somi dekromina, na somi tankromina. Mijn mentaliteit verandert nooit, nimmer, never. Want ze hebben allemaal van de hoogste schepper. Hij is, hij was, in het verleden, hij was, hij is, hij en hij zal altijd zijn. En zo ding gado de jeje de toe en zo uleri de toe. Uw mentaliteit no etentje. We zijn niet mobiel van mentaliteit. We zijn niet mobiel van mentaliteit. Het verleden, heden en in de toekomst, aita wang. Malena plak di kwekimi aba waubia ikisi, aubia di baimi, basa dem sai. Ataki mi kenki mi aksi, mam no chenchi mi anu. Mi chenchi mi aksi, mam no chenchi mi anu. Atak mi chenchi mi udu, mam no chenchi mi futu. Na wan dip taki dape. Na obia dat bay mi like baby. En anu a chenchi, ma no chenchi. Aksi kan bay ibironche aksi, ma anu sa euroka systeem, ane chenchi never. En futu, ano puru, ano chenchi, ma wan tra udu asakapu. Het is, denk na, dan gaat je als psycho erin dat je begrijpzaam hebt tegen om mentaliteit. Basi kangu is er mi basi, apa di kweki mi vanaf mi de baby tu pa Frans Sandy. Na pikinenge nobia, ali fantak omeni kasa no pikinenge. Ben de biji zijn gewoon profeten waren die mannen. Ada ken kwau funenge konde. Na pai grima jou, na pai ai grima tando. Na pema grima jou, na pai grima tando. Na awara a gebruik awara bon takasani. Awara boy hite makato, ma hit shooting yang. E mentaliteit tawang anoman chencheng. Te you longo don dai long suti anu tek da yo tika shoot awara. If you no look bunde makao suit you. Dus na pe mai grima jou pe hita shooting nyanji ale dape en makadetu. En mentaliteit hangt van jouw instelling en jouw benadering. Van je benaderwansma. Dus als mijn mentaliteit, ik kan libine waarde, maar hoe jij je opstelt. Dat nou af de sansa van wint en lukt tegen de san dat op na. Dus hij verandert niet van mentaliteit. Het ligt aan het gedragspatroon. Zo ook a wet voor een kondre. If you do ogri, na fiu papa gadu taki. If you do buntu, na fiu. Dat papa winti taki. If you do ogri na fiu, na je mentaliteit meki tsani, na soi tang, na soi de. Maar if you do buntu, au koyu ten goede. Ano okenki. Alla fasi, je mentaliteit is een factor van belang. Alla fasi, jouw mentaliteit is een factor van belang van jouw refi. En mi denki we een beetje mentaliteitsprobleem in haar kondredisi. En dan soms, u kan weer jas das, u kan heilig tin, maar uw mentaliteit et jou go ta ondro a adweri fuang wa oso. Wa fiji futu. Uw mentaliteit. Dat meki, ik heb een mentaliteit, hè. If me kies wan hekel door ik dwingen me fu no respecteer you moro, is nooit moro me escrif you ning na hoofdletter. No in one app, no in one briefie, no in no officieel san nooit moro na een peace mentaliteit sami potif me. Als if you charme konta pa pen tak no you mis me no kon kost you of sani maar kan sabi if je me escrif you ning met klein letter
minangai kaba, mi kan tak victorie sanangai ma bumbu waarde vals van mi nooit meer me schrijven in een hoofdletter. Terwijl een naam verplicht im schrijven in een hoofdletter. Ja toch? Nou, of de mentaliteit voor mij, Ramon Maknak, die mi bouw op. Oké. Dan, van pis dat we horen, dat we abragwena, van winti eluku aan tegen samoyere voor politiek. Goeiedag weer, de naam is Gabriel Glenn. Als ik u even mag onderbreken, Akata bereidt zich voor. Ik wil de Akatanen oproepen zeg dat ze worden opgeroepen voor straks. En ja, oké. De Akatanen weten dat we straks in actie komen. Hoe, dat weten we binnen de organisatie. Het is een organisatie die binnen een seconde ook in actie kan komen. Is onze mentaliteit ook. Ik maak zo udape. Ja, en dat is Akata. En de Akatanen die in de stad nu zijn, kunnen zich na het programma, moeten we ze al zien hier op SRS. Want we worden daar hier opgehaald. Ja, zij die in de stad zijn, hoeven niet naar buiten. Zij die op buiten zijn, op Akata Kondre, die worden daar opgehaald. Ja? Oké. Dan we Godoro. Politiek. Politiek. Lek van Mochane Kafesi. En gewoon lekkie askoro bangude. Mo broken boom fini jung. Ja. Dus zoveel locatori voor politiek. Dat je dat niet nou een opvatting. Fa je regeer wan Kondre. En dat is zo toon dat hij de meedraging uit of de meecharing kenbaar door politieke partijen. En de massa charing kan visie aan de woord toe, aan de politicus. Ik heb om mijn opvattingen de, maar om mijn man ede, om mijn beperking ede. We volgen. En asang, ego nationaal en internationaal. Als we naar de politiek kijken, dan is het duidelijk van nee, het is het vormen en het verdelen van macht. Wie kreeg wat? Wanneer en hoe? Als we terugblikken naar het verleden, zien we dat filosofen, Plato, Aristoteles, grondleggers hebben geschreven om een land te besturen. Het ging toen om de strijd, macht, grondbezit, vrijheid en of godsdienstoorlogen. De dupe is altijd de kleine man geweest, die machteloos opgezweept door razernij, drank, angst en onzekerheid, waarvoor er geen reden aanwezig is. Het spreekt vanzelf dat voor- en tegenstanders, dat je voor- en tegenstanders hebt van bepaalde politieke opvattingen. In een democratie kun je op de politieke partij van jouw voorkeur stemmen. En als die partij dan in de regering komt, kan die een deel van jouw politieke wensen realiseren. Echter komen nooit alle wensen uit. Want zolang jouw partij niet de absolute meerderheid haalt bij de verkiezingen, zal die samen met andere partijen moeten regeren. En die hebben ook zo hun eigen politieke opvattingen. Je hebt politieke partijen die zich voordoen als groeperingen die alleen gaan voor het verwerven van politieke macht. Anderen verenigen zich op basis van politieke uitgangspunten met als doel deel te nemen aan verkiezingen om invloed te krijgen op het bestuur van het land. Dus als jouw partij helemaal niet in de regering komt, zul je moeten wachten tot de volgende verkiezingen. Pressiegroeperingen geven al door af op het overheidsbeleid.
politiek opzicht heeft factoren. Naast de regering spelen ook journalistiek, religieuze groepen, politieke activisten, werkgevers, vakbonden, lobby's en economische systemen een rol in de politiek. Zij hebben invloed op de onderhandelingen en de beslissingen die genomen moeten worden. Hou van je land. Waardeer je munteenheid. Respecteer je vlag en volkslied. En je landgenoten staan centraal voor onze natieontwikkeling. Iedere politieke partij presenteert waarvoor ze staan. Dus hun ideologie. Waar zijn we? Waar gaan we naartoe? Met de grondslag voor het maken van een keuze. Als laatst wil ik wat voor u voorlezen, waarbij ik vraag aan alle luisteraars om even rustig te zijn en goed te luisteren. Ik zal citeren. Ik ben Hagia Sophia, de universele wijsheid. Ik ben de wereld komen scheppen met niemand aan mij zij. Behalve de liefde. Precies. Ik ben het begin van alles. En voor mij was er chaos. Precies. Wel nu, als iemand van jullie de krachten wil controleren die de chaos hebben getemd, stel dan geen vragen aan Hagia Sophia, de universele wijsheid. Voor mij is de liefde een vervulling van alles. Je kan niet gewenst worden omdat ze een doel in zichzelf is. Ze kan niet bedriegen, want ze heeft niets met bezit uit te staan. Ze kan niet gevangen gehouden worden, want ze is als een rivier en zal over alle barrières heen stromen. Wie de liefde gevangen wil zetten, moet haar afsnijden van de bron die haar voedt. Maar dan stagneert ze, verliest ze haar frisheid en wordt brak. Tot slot geef ik aan de kiezers mee om niet slim te stemmen, maar slimmer doen stemmen. Dat was mijn bijdrage. Oké, prima. Voor jullie allemaal hoor. Ja. Prachtig. En ik ga gelijk, want tijd speelt een rol. Politiek, sandumim natak over politiek. Den tak dafti be lama be set firigi. Want dus maar bij teme je moet je daar aan houden. Teme wasas maar dat teme wasa yor kapur of teme fetanga kees dat ki goluku no tapu FB als je nu kijkt, soort levensbedreiging ben de dat pesangami, sandangami. Pou def teme takim minom dwe of mim doen zo. Me respecteer hoe mening te weten met aki no go poti dienst bij die sandamik mi no dit op no een politiek lijst. Me kan dit op alle lijst voor alle partijen. Mi no de. Me doe me geestelijk werk ben achter de schermen. Maar ik mag mijn sympathie uiten naar waar ik wil. En dat is mijn goed recht. Ja toch? En daarom zeg ik, de christenen bijvoorbeeld meneer Brieveld in het parlement, ik vind het prima. Meneer Reyme, ik had het al voorspeld. Hij zou een leidingachtige richting opgaan. Ik vind het prima. De pandits, de moslim die advies geven. Maar daar liep mijn eigen waarde toe. Tenminste mijn mening, mijn eigen mening uiting. Want ik herhaling you if grandma wefi en yango gogo mago da sana mi porti wang. Kan doen verstaan sana ataki dat het enanga odipi ade. Maar a politiek voor heden daar is politiek op echt op eng belang, eigen belang. Men moet voor een duurzaam beleid gaan kiezen dat door Anana neergezet is om ondanks de zeer moeilijke perikelen het volk toch
Charup zijn Alassani. En wanneer unum vergeten in politiek, a prion valk bigi santa pawischaal. Efu a kofet team san de no ben falen. A regering is ben falen, 10 tromoreleki ala trasani. De abi a ervaring bananga fuhor asikitega. Lukusam heeft zijn branchon. Na drakleine diki sanji dede. Suriname me warsko uno treu a team disi. Want de regering disi motto. A team disi ook motto. Smouw werken tegen, want zo gaat men het zien. Dat is politiek, dat is wat je aan. Men gaat niet nadenken, men gaat aan macht denken. Dat de missie naar een COVID, dat u begint de dingen kon de neosjes opstaan. Neosjes opstaan. Is dat een in Dorsi kon sam sabi, die mensen wanden de no in Sranang. We zijn een paradijs, we zijn voor een gado anugado chibru tegen COVID. En we zijn omringd door COVID, toch aan het teku. Te wansan kon te wansan wan boroko. Dat atim disi na wan sigi disra na soort access aan kan. Dat want dat atim be falen de bot schrijven naar de regering toe. Dat ding no falen u ja regera grani dat toe. Want natuurlijk atim wordt gecontroleerd vanuit de regering. Dat pe a coaching ik motto. Ja toch? Alles neki op wantere. Peshi wa ede wantere dera. En pe wantere ne wan chinston pu da pe esekseki. Mishi da guzane tak na tere ma daga tere. Oké. Dus a COVID team, mine haluko in politiek, we dooroko, is u ple, maar u ben valk en ook toen dat in zo'n kondre is sabitaki, nou men dat radede na om een verplichtende, om een weiger goroko. Jaden srana wantak we go. En uno wachten den Kuban speciaal, maar den Kuban kom ook mee, maar den tak we gatapeng. En maar valk respect die den srana verplegen na zani. Nanga herku fektin, mevrouw Jesrem, nanga mevrouw Vera, a coolheid nanga afro awan santay takito. Nooit ate bro nooit aan is aan maar no me grap. Een luitenant-kolonel is een luitenant-kolonel. Ik was militair. Ik ben nog steeds militair. Ik ben militair pas wanneer ik het graf van onder bekijk. En dat wil zeggen, pas stem dede. Old soldier never die. Old soldier never die. En daarom kan ik dat goed begrijpen. En toch heeft ze iets mild, iets sunny. Maar no wichi wan drag deze ribi. Zo. En toch den taki, mijn mevrouw Vera die zit taki. Zo boeme doe, maar boenem naba kondre. Ja toch? Asan puku taki. Dat we gaan trapisi politiek. Hes yanga gau. O mabo taki. En desma den politieke partij. Nee, voor politiek eigenlijk. Politiek is een wetenschappelijke iets, hè. Maar men wordt het, de Libensraad van het is vis, dat de Libent op vis. Once mij put bijvoorbeeld in het eindstraat en je hebt niks in straat, maar je constitutie en rubriek is een low contact mee. Is erg wat in ons geliefd Suriname gebeurt. Maar me op een uur aan het dan is dat pemchi. Neem poti jengo. Waar was en ben je dan hypocriet? Het is erg wat hier al die jaren gebeurt, maar de jaren daardoor de wetman komt. Als ik het zo mag uiten. Mag hoor. Ja. En Hans weet dat. Ja toch? Zijn kontenlekkers wat ze daar doen. Helemaal. Next is, je kan het hier beter komen doen, maar je bent daar als donker als mij om je daar ondergeschikt te maken. Kom hier en kom tonen dat je geliefd Suriname wil helpen opbouwen. Maar a wet man kon jou wel kon je min majause op een majause op een ai. Ja toch? Het volk misleiden, dat is nummer 1, zijn ze erin. Zij die willen komen, zij die zeggen het pretenderen het beter te zullen doen, wanneer ze u al hebben gebruikt, want de gebruik je creëren want toestand je, bijvoorbeeld luku van koers oppo, terwijl akkoers kan zakken, men niet naar de man, want bij mij komt iedereen, mijn medicijn, mijn geestelijke werk is niet paars. Iedereen komt bij mij en de mij tegen woont aan maar wan jepi, no ans man wan dede. Taki, akang lukuna dat tepsa. Go if you kan go takan dat mitaking. Want atenata ma wan jepi to. Dan akuse puskalo koekensmater. Fu kan broke zeggen. Want je wordt gebruikt om later misbruikt te worden. En wanneer u dat niet inziet, zullen zij
niet buigen en al en wanneer u dat in de gaten heeft dat het te laat is, dat ze u uitzuigen. Ze zullen ze gaan niet uitbuiten. Ze gaan daarvoor niet buigen. En wanneer je het al door hebt, dan bent u al, dan zuig je uit bij een bloedzuiger. Een wiki, dan zou ik eens Boliviaanse toestanden, ja. Want dat is nog niet je naar Boliviaanse toestanden. Goluku nou, niks no fout aan Bolivia. Daarom was meneer Van der Sand prima, top. En wanneer mimji Masra Lembo mee, alle den 3 laatste jaar, alle zijn voorspel vanaf de stakingen van meneer Valis en zo, heeft hij het maanden voorspeld. Hij tegi argenis da ai, samen tegu tide dena ai. En alle sang, nyokari so tide, alle sa boy takko uit. Maar ja no boy. Mama 50 jaar no boy, maar potkracht die alle sa takko uit. Da ai, omdat hij we gaan richting op zijn nobung en je moet het beestje bij zijn naam of haar naam gewoon noemen. Lik van Ade. En nogmaals, a COVID-team eigenlijk alleen daarom meki je kiezen in een toepassing kiezen. Je hebt kiezen die ding, want te adede begin van de trattori. In Wanisma, Rodio Anu e Barkeri, in Wanisma in New York, ik heb beelden gezien waar mensen naar elkaar kijken en sterven. Omdat deze mensen naar Gado, maar tot nu toe hebben ze het kunnen afbakenen. Je kiest one tratim die make one mistakes, ze zijn niet gewend met de situatie. Want we hebben van groep, wat regering kon, de change team. Andere prioriteiten. Ze gaan je wegslaan. En dan krijg je de papa aan het dansen. Want het is niet geweken. Want wat is gebleken volgens OAS en de Wereld Sani, WHO en PAUNO, dat het richting zuidelijk komt. Dat die pandemie richting zuidelijk komt. En we zijn omringd. Look op Brazil om een miljoen smadende. De overspoelen zo. De Brazil kan waka desnoods via aparwa busi via CD waka futuka in zee. Mi etegi. Ze zijn tof. Elke Braziliaans is militair geweest. Dus je komt daar niet aan de bak. Ja. En zuidelijk denk aan konto. En daarom krijg je deze toestanden. Maar nog tot nu toe atindis ben kahorens. Me kugo om voor een prioriteiten alibi a gezondheid. Dat naar de eerste sani. Mino wanshi mi pje dede mi aan of me dede gwelip mi pje of wanf des magja of mino wanshi no des mafu oppositie e dede gwetu. Want dat is dat over dit politiek. Dan a tik de authentiek pol. Outro hetra sana no de politiek maar authentiek pol. Maar ik wil daarvoor waarschuwen. En wat ik zeker meegeef in deze, ongeacht onze afkomst, toekomst of religieuze voorkeur, zijn wij allen kinderen van één God. Van Tata Jehovah, van Anana, Kedwaman, Kedwampon, van Allah, Brahma, Vishnu, Shiva of van Elohim. Wij allen hebben te maken met een mondiale crisis. Dus een crisis op wereldniveau, die wij op persoonsniveau en haast aan elke voordeur ter wereld moeten aanpakken. Ook in ons gezegend Suriname. En voor die vraagprijs mogen de mensen misschien nog bellen. Jawel, want ja, we hebben nog 5 minuten. U heeft het heel mooi getimed, vind ik. Dus de lijnen gaan open voor de bellers. Je mag gaan volgen ook wat ik allemaal zo op dingen heb. Ja. En Akata denk ik dat de Akata heel rumoerig gaat zijn vandaag. Paars. Juist. Ja, in de stad. Unaf chef taking. Ook is dat dat en hoe nego vetanga via P, hoe nego vetanga NPS. Is dat minanga om via P of via NPS nanga via partijloers miti wala tu vraga auto. We verlenen ons ref voorlang. We barla voor juist ref, we juist ref odi. Nooit meer aan de man koin sani. Het ligt aan de mensmentaliteit. Ja. Juist. We zijn volwassen. Het moet kunnen. Het moet, ja. Me kugo sweet in een stembus en udwas aan sweet like alle de jaren. Gisranang politiek verkiezen en kwam voetbalwedstrijd. Baka dat toe de baka voor 5 jaar luku saipsa.
Ja toch? Maar allemaal natuurlijk, ik word je inschrijven. Oké, ze moeten Ja. maar opkomen. We nemen een beller. Ja. Is er een app? We hebben 2 apps. En ja, deze heeft opgehangen. Dan ga ik naar de apps. Ik heb 2 antwoorden op vraag 2. En iemand zegt... even kijken. Wapengekletter van machetes. En een ander die geeft aan... Die slag betekent abakra taka nengre boom. Dat na drong abaslag dat het taki. Oké, dan gaan we nu naar de bellers. Een wapengekletter dat na pijpen prikken en pijpen kerkesse. Maar jullie antwoord dat gelijk zou aan taki. Dat na amisianga dat is pijpen prikken en pijpen kerkesse, dat is wapengekletter. En het andere na adrong etake en nengre boom bakaranda boom daar harde drong. Oké. Dan nemen we nu de telefoon aan. Goedemiddag, u bent te laat. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Majausu, ja. Ja. U belt voor de prijsvraag? Adora etaki kadoboom kadomude. Oké, 100%. Oké, dan moet u krijgt die uw nummer doorgeven. Wat is uw nummer, meneer? Pito. Pito. En wat is uw telefoonnummer? 86. Ja. 34. Ja. 143. Oké, Pito. Ik noteer uw nummer en dan krijgt u van mij bericht. Oké. Dank u wel. Dat is heel goed gedaan. Raak. Dat zegt die Daura. Die jaren die mij preek, vooral tapkromanti ei hora. Er bijna kumanti obia. Maar ik kan gebruiken alasanda ei nagi. Ataki gado mudeba, gado mudeba, gado mudango, gado mudeba, gado mudango, gado mudeba, gado mudango, gado mudeba, gado mudango. Dat eitaki, ja. Nou, dan hebben we de moeilijkste prijsvraag. Die mogen de mensen nu beantwoorden. Goedemiddag, Majausu. Nee. Ja, Thiago. Nog een laatste. Nee, je kan door. Goedemiddag, Majausu. U bent in de uitzending voor de prijsvraag. Hallo. Sorry, nogmaals. Wij horen u niet. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou. Ja, middag. Middag? Ja, ik heb een vraag voor meneer Magana. Nee, het is alleen voor de prijsvraag, meneer. De vraag voor... als hetgene niet buiten afwijkt en zo. En geen politieke vraag. Nee, maar... Als u een vraag voor hem heeft, over uzelf, dan moet u hem bellen. 859-5166. Ik had gewoon een vraag, gewoon op de idolspeler wil ik meneer Magna wat vragen om te... nee, ik ga niet op politieke... Nee, dat kan u niet zijn. Ik geef voor deze programma en ik heb gewoon gereageerd op mijn eigen mening. Oh nee, dat is goed, Oké, respect voor u, ook voor u, dat je het begrijpt, ja? Ja. Anders manifesteer ik mezelf in een andere positie. Nee, ik begrijp je. Oké, thank you. Dan waren dit de bellers. Ik denk dat de vraag voor een andere keer kan. Ja, maar we kunnen niet beantwoord. Laten we dan dit even doorgeven aan ze. Ja. We hebben nog 1 beller. Yes, goedemiddag. Majausu, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag. Ik heb geluisterd naar het ding van Bajarama. Dat ding, nee. Welk ding? Over welk ding precies? Het praat over een tapromanerie, no? Aha. Ja. Maar dan wil ik je even vragen. 2 minuten dan hebben we. Ja, maar dan wil ik je even vragen. En graag als je me het antwoord kan geven. Nee, we hebben het over de... Sorry meneer. Het gaat over de prijsvraag. En we hebben heel weinig tijd. Dus we willen alleen het antwoord op die vraag 1. Heeft u dat? Nee. Oké, want we kunnen er nu niet op ingaan. Ja, volgende week zijn we vrij om op dingen te gaan. We hebben 2 minuten. Oké, dank u wel. Fijne dag. U ook. En dat met lobby is maar op begrip en manier. Ja, niet zoals maar bij een vraag bij branden dat op begrip naar een manier. En wij moeten ons aan bepaalde dingen houden. Ja. Getuigt van een goede mentaliteit. Het getuigt van goede mentaliteit van deze twee manieren. Juist. Petje af. Ja, petje af. Dus dan is ook hierbij. Nog 7 seconden. 7 seconden. Ja, mag je even wat leuks zeggen? Het enige dat ik kan dan meegeven met
Ja, nu 7 seconden voorbij hoor. Oké. Ujitani na bobo, ujitani na yenwa. En nogmaals, alatra politieke partij, alatra religieuze organisatie, unokong andensani, maar utaki apisipe, udenki, ukango. En ik ben geen politicus. Ik kies politieke scholen, ik kies alle sandati, maar ik go in politiek. Me doe me geestelijke rokot op een vijwankaren fasi, primitief fasi, maar me hoor me schoenmaker hou je aan de lees. Aan je lees. Klaar, Mikaba. Ukribia sonu matabi baforo minti babe kuwinitie. Dari adem bifo tata basi balai bashayenga nga bashapia. De deu kumbalua matabe. Anon tonu, anon frangi. Da jona nae. Ajami da jogoro yenwa. Da jona nae. Da jona nae. Ajami da jogoro yenwa. Da jona nae. Tane natina fefi bada wankara kuminintie. We troki manja zuko biko abaje ponu manafu bigitrika. Nabre. Tade nasi kai kemeniti ado provodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajo goro. Dajona no, tare, uko pizonu kopija.